We zitten volop in het najaar en dat is buiten goed te zien. Zo hebben de groene blaadjes aan de bomen plaatsgemaakt voor rode, oranje, gele en bruine bladeren. Je kunt de herfstkleuren ook in huis halen door zelf boeketten te maken. En het mooiste is dan natuurlijk dat je bloemen uit je eigen tuin gebruikt. Nu de dagen korter worden, is het fijn om het in huis ook wat sfeervoller te maken. Dat kan ideaal met spullen uit de tuin of uit de natuur. Aangevuld met wat chrysanten en je hebt heel lang plezier van een mooi herfststuk. Hier in deze vase hebben we heel veel spullen uit de tuin kunnen halen. Zoals deze Gelderse roos en de rozenbottels en de physalis. Je hebt dan nog maar een beetje andere dingen nodig en je krijgt een mooie herfstcompositie. In deze tijd kun je ook heel veel grassen buiten vinden. Maar ook deze wilde peen die nu heel mooi begint in te drogen. En natuurlijk hortensia's die als ze een beetje ingedroogd zijn lekker lang houden. Je kunt met dit soort materialen natuurlijk in vazen werken. Maar je kunt ook mooie herfstornamenten maken. Zoals deze. Jullie hebben nu verschillende voorbeelden gezien van combinaties van vazen en kransen. Ik wil jullie graag laten zien hoe je dit ook thuis zelf kunt doen. Deze 2 vazen ga ik alleen met droogmaterialen opmaken, dus hier hoeft geen water in. De overige vazen ga ik een combinatie in maken van droogbloemen en van verse materialen. Nu heb ik een mooie basis staan en deze ga ik opvullen met de andere droogmaterialen totdat ik denk dat het mooi genoeg is. De 2 droogboeketten zijn nu klaar. Nu ga ik de overige vazen vullen met zowel droogbloemen, bloemen uit de tuin en snijbloemen. Zo zie je dat je met verschillende materialen een mooie herfstcompositie kunt maken. En wat hoort er zeker bij deze donkere dagen? Sfeervolle verlichting. En zoiets moois past in elk huis. Daar hoef je geen kasteel voor te hebben. Een herfstkrans is gemakkelijk om zelf te maken. We werken vandaag met een oasiskrans die we hebben laten vollopen met water. Hierin gaan we deze mooie hortensia's verwerken. Hortensia's zijn ideaal omdat je er mooie kleine toefjes van kunt maken. Als je op deze manier werkt, zorg je dat de krans mooi vol wordt met hortensia's. En omdat ik meerdere kleuren heb, krijg ik dadelijk een mooie verdeling in de verschillende kleuren. Adrie is ook een hele leuke krans aan het maken en ze gebruikt net wat andere materialen dan die ik erin gebruik. Ik heb gipskruid en distel gevonden en nog wat gedroogde bloemetjes uit oude boeketten. Wat vind je ervan? Leuk, leuke combinatie. Als de krans helemaal vol zit met hortensia's is het leuk om er nog iets bij te doen. Bij deze ga ik wat van deze besjes erbij doen, kleine rozenbotteltjes, om toch iets meer kleur erin te brengen. Ik vind deze wel klaar. Adrie? Ik vind ze moeilijk om te stoppen. Nou, hij is wel heel mooi geworden. Dankjewel. Zo heb je met mooie herfstmaterialen een krans waar je heel lang plezier van kunt hebben.